Zoals we allemaal weten is er een tijd van komen en een tijd van gaan. Helaas is die tijd van gaan nu gekomen. De mensen in het publiek hebben ervan genoten. Ik ook. Ik hoop dat u thuis ook heeft... Zoals we allemaal weten is er een tijd van komen en een tijd van gaan. Helaas is de tijd van gaan nu aangebroken. Ik hoop u thuis ook. Wat moet ik zeggen? Wat moet ik doen? Klopt het dat u ook tevens een vocalist bent? Ja, dat was mijn fout. Ik net vond het zo. Hallo en een hartelijk welkom. Allemaal gekont van jullie zeg, maar dat is misschien maar goed ook. Ja, dat dacht ik al. Dit was het weer voor de eerste aflevering. Zoveel zijn jij? Nee, eerste. Ja, toch? Dit was het voor deze eerste aflevering. Bedankt voor alle leuke reacties. Bedankt voor alle leuke reacties van de eerste aflevering. En we zijn... Hallo en welkom bij Fris. Vandaag zijn we weer in een bos waar Bourgondische Togenbos wordt georganiseerd. Het is een culinair festijn. We gaan straks eerst met de organisator praten om, ja... Hallo en welkom bij Fris. Vandaag zijn we weer in Togenbos waar Bourgondische Togenbos vandaag is georganiseerd. Het is een culinair... Hallo en welkom bij Fris. We zijn vandaag... Hallo en welkom bij Fris natuurlijk. We bezoeken vandaag Bourgondische Togenbos, ook wel bekend als de proeverij. We gaan straks als eerste met de organisator praten van dit project. En toen was het zo van een project, zo weet je wel. Zo... Toen had ik even een blunder. Kut, zei ze, apart nog een keer en dat vond ik zo heerlijk. En je deed het zo goed. Oh. Maar dat is niet goed. Nee, maar het is zo moeilijk. Dan verspreek je en dan denk je, oh shit, dat moet overnieuw. En dat was niet goed. Ja, nou en het was zo heerlijk zoals het ging. Het was zo gezellig. Het is zo'n feest en hij heeft niet altijd gelijk. Je deed het zo goed en het is zo'n gezellig feest. Het is mijn eerste fan, het is mijn trouwe fan. Ja, echt. Het is zo gezellig. Wat heb je op? Ik heb saté op en een brownie. Oeh, bami. Nee, brownie. Oh, ik vond bami. Je scheert je toch niet? Oh, ik dacht een scheerapparaat. Nou, dat is toch lachen. Fris. Ha ha ha!